Hey mensen, liefst kijken naar een nieuwe video van vandaag Fortnite. We gaan nu spelen, we gaan lekker praten over Fortnite en Apple. Misschien heb je het al gehoord, Fortnite heeft een beetje ruzie met dingen. En we gaan eerst de video kijken en dan vertel ik er meer over. Kijk, dat is dan de baas van Apple, wil ze daarmee zeggen. Dat is zo'n bright bombe. In exchange, we have taken our tribute, our profits, our control. This power is ours and ours alone. We bomb. Epic Games has defeated the App Store monopoly in relation Apple is blocked Fortnite from a billion to join the fight and so. Maar Fortnite had ja, hoe moet ik het uitleggen? Eerst was het zo gekund, dus eigenlijk C-bugs dus, die zijn afgekort, jullie weten het wel. Maar je kon kiezen of waar gaat je Google of waar gaat je App Store. Maar kiezen als je op telefoon speelt, hè. Maar dan ging er ook een procent naar de App Store toe, naar Apple. En ja, Fortnite. En toen had Fortnite gezegd tegen hun van nee, en als je op Epic Games komt, gaat het alleen maar naar Epic Games. Maar Fortnite hebben zij blijkbaar de App Store, Apple dus, monopolie genoemd. Nu werd Apple zo kwaad dat ze hem gewoon hebben blokkeerd bij de App Store. Dat Fortnite, en als je nu Fortnite opzoekt, ik heb nu geen webcam, dus ik kan het niet laten zien. Tik dan maar eens in op de Apple Store, maar je moet het op een Apple telefoon of op je iPad tikken maar eens in. Dan ziet je geen Fortnite, de Fortnite app ziet je niet meer staan. En toen is het zo ver gekomen dat er zelfs een rechtszaak, en die rechtszaak moet blijkbaar nog bezig zijn. Maar voor de rest weet ik niet meer. Maar ik denk dat we nu gewoon nog, ja. Ik hoop dat de ruzie eigenlijk wordt opgelost, want ja. Dus gewoon, dat doe ik niet, lijkt voor de spelers wat nu op dingen spelen. Want die zijn natuurlijk heel spijtig op de telefoon, maar ja, het is natuurlijk wat het is. En ja, we gaan nog één potje nu spelen. Maar ik vind het ook, ja, ik vind Fortnite, ze moesten de app zo gewoon een monopolie noemen. Dat vond ik dan ook weer iets te ver gaan, maar. Maar ja, we zullen anders nog één keer de video even kijken voor de mensen wat een ja. Kijk, hier zit je dus alle skins zitten. Ik weet niet of het nog gaande is. Epic Games had defeat de App Store monopolie. In relation, Apple is blocked. Fortnite form a billion defeals. Join the fight to stop for. Ik kan het allemaal niet heel aflezen. En dan van iets 1994 of zo. Dus echt, ja, ik vind het eigenlijk voor zo. En ik krijg misschien ook deze gratis pickaxe. Ik heb hem naar huis unlocked, maar. Ja, aan de ene kant sta ik aan de kant van de dingen en aan de andere kant, ja, sta ik ook aan de Fortnite. Ik sta tussen de beide. Maar ik vind ook Fortnite is te ver gegaan met een monopolie te noemen. Want, dus, ik vind dat eigenlijk heel onbeleefd. Als gewoon iemand waar dat je al mee samenwerkt, monopolie te noemen. Ja, dus Fortnite is Fortnite, hè.
En iedereen heeft zijn eigen gedachtehoek. Wat heeft hem er gedaan? Ja, hij zit er buiten op te dwalen. Oké, wat houdt deze game wat ik denk in? Dit is denk ik een nieuwe. Boom. De pickaxe. Ik weet niet of er niemand in. Ik denk dat ik daar ga landen. Maar ik denk dat het een soort in volte is, hè? Maar echt Monopoly zo. Maar ik snap waarom dat Fortnite zegt dat het Monopoly is, de App Store. Want ja, het zijn allemaal verschillende dingen en alles. Maar ik denk dat het tussen Apple en Fortnite nooit meer goed gaat komen. En ja. Want hoe lang bestond, ja, ik weet juist niet hoe lang dat Fortnite al bestond. Ik ben zelf ook altijd op de telefoon begonnen, daarom vind ik het jammer. Maar ik weet niet hoe lang bestond Fortnite al op de telefoon. Al lang. Dat weet ik al. Maar ze moesten al eerder ruzie hebben gehad met de dingen. Met Apple. Maar ja, Apple. Zijn denk ik ook niet de echte gemakkelijkste. Maar ja, Fortnite doe ik niet. Niet slecht bedoeld, maar Fortnite doe ik. Ik wil ook niet, hè. Ja, ze zijn wel de gemakkelijkste, maar het is gewoon Monopoly, zo kunnen we weer niet noemen. Aan de ene kant staat. Aan de ene kant sta ik aan de dingen aan de andere kant. Is deze terug? Hopelijk. Ik wil dat deze terugkomt. Maar ik wil een blauwe hebben. Die zijn echt goed. Maar zijn dit alleen maar grijze wapens? Ja, ik denk het. Ik ga eens kijken of er alleen maar grijze wapens zijn. Ik denk het wel, want ik zie overal grijze weer. Oei. Yes. Een mooie SMG. En ik vind ook hoe dat die braaibomber, die turf nogal eigenlijk, gewoon tijdens dat er een vergadering, een soort vergadering is, gewoon een pickaxe, oh daar is een auto aan gaande, gewoon tijdens dat gewoon een vergadering zo bezig is, gewoon een pickaxe er gewoon in te gooien, oh my god. En nadat die vergadering wordt gehouden, is wat dik. Maar ik weet al waarom het Fortnite is zo woedend op Apple en ja. Ik ga niet te ver voordat ik word geband, maar sommige dingen vind ik echt te roven. Met echt te, maar echt te roven. Want eigenlijk zo lijkt Monopoly noemen, dat is dan ook weer, ja, niks. Dat is dan ook weer iets wat je niet zeggen vind ik, maar aan de ene kant, ja, Apple, maar ja, Apple was ook een schild, want ja, iedereen nam altijd die Google, maar ja. Maar ik weet niet of ik deze pickaxe een gift heb of dat ik die gewoon gekregen heb. Ik heb vrienden, ik heb zelf ook een gift account en mijn vriend, veel meer zo mijn vrienden ook mijn gift nooit, dus ja. Waarom? Bijna al mijn vrienden hebben gewoon een gift account. Het kan altijd maar zijn dat het gegift is of wel van Fortnite of wel van een vriend.
Ik weet het niet. Veel mensen vragen me wanneer. Soms in de reacties kijk ik. Dan wel eens. Dan zie ik sommige mensen zo vragen stellen. Van wanneer komt er een webcam? Dat wil ik niet. Ik heb een vriend met een webcam, maar die zegt dat is eigenlijk niet veel anders. Want dan zien ze genoeg. Maar ik denk dat ik zelf, als ik een webcam heb, wel veel zou aandoen. Maar dan door, als ik zou livestreamen en ik zou zelf zo in de zomer, like nu 30 graden of zo, zou ik hem dan weer niet aandoen. Dan zit je zo te puffen en zo. En zie je zo. En dan zie je ook te veel rond. Dat is niet dat je iets ergs te delen hebt, maar dat is gewoon. Dat is ook voor de. Want ik heb zo. Ik heb ook dingen. Ik heb ook ramen en al. Dus misschien dat misschien heel veel aan de webcam. Dus, dat is precies. Ja, die pick-up is echt het fijne. Ik weet niet of mensen vinden. Zijn jullie hyped voor school? Ik denk ik wel, maar ik weet het niet. Ik ben hyped voor Sinterklaas. En voor kerst en zo. Dat wil ik echt terug hebben. Daar heb ik zorgen mee. Oh, dan ben ik zo hype voor hem. Maar niet nog eerst Halloween, dat is ook wel hype. Dan ben ik ook wel hype. Maar wij, mijn school heeft echt, we hebben al, zie maar, een week vrij in september al mijn school. Mijn zus zegt, je hebt geluk. Hoe ik heb geluk, ja. Kijk eens hier op de schoolkalender. En toen zagen we het. Ik heb bijna de hele maand vrij. Als er ook eens naartoe gaan. Ik heb al rood genoeg. Zou ik eens bij een beetje in doen. Maar de cirkel komt. Ik denk dat iemand hier bij dat huis zit. Nee, hier vind ik niemand, denk ik. Maar ik had nu alweer falling damage. Oh my god, nee. Wat verdomme. Oh, hij vliegt nu recht boven ons staan. Oh ja, dit is duur. Oh, dat was ik al vergeten. Nee, godverdomme. Veel had die zal ze niet meer redden. Maar ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. En